21 oktober. Psalm 121, vers 3 tot 5 zegt: Hij zal uw voet niet laten wankelen. Uw bewaarde zal niet sluimeren. Zie, de bewaarde van Israël zal niet sluimeren of slapen. De Heer is uw bewaarder. De Heer is uw schaduw aan uw rechterhand. We zullen moeten weten dat God op de troon is. En dat alle dingen ook medewerken ten goede. En hij waakt over ons. Hij sterkt u. Hij ondersteunt u. Altijd is hij bij u. Hij is met u verbonden. Helemaal. De Bijbel zegt dat de ogen van de Heer die gaan over de ganse aarde. Om krachtig bij te staan. En wiens hart volkomen naar hem uitgaat. Als uw hart uitgaat naar de Heer. Dan zal zijn oog u weten te vinden. En hij zal u zien. En hij zal zeggen, hij heeft ondersteuning nodig. En hij zal u ondersteunen. Hij zal u helpen. Hij zal u rechtop doen gaan, zoals wij al gehoord hebben de afgelopen weken. Hij is uw bewaarder, ook vandaag. En hij waakt over ons. Dat staat vast. Dat staat vast. Hij zal uw voet niet laten wankelen. U staat vast. U staat vast. Wat wenst u nog meer? U zegt, ja maar. En dan komt ons menselijk maar. Ja maar, ik heb strijd. Ik had een keer een dienst en ik sprak over hoe God met ons is en dat hij altijd aan onze zijde is. En toen kwam er iemand naar me toe die zei, ach, maar heb u enig idee wat ik allemaal mee moet maken? Ik zeg, ik heb geen idee, maar ik weet wel wat God is. En God heeft gezegd dat hij aan uw zijde is. En dat zijn oog met u is. Ja, maar, zei ze, ik heb zo'n probleem, maar. En ze was vergeten om haar weg op de Heer te wentelen. En hem alles toe te vertrouwen. En dat hij dan de belofte geeft. En ik zal het doen. Weet je, als er strijd is. En we hebben allemaal wel een strijd. Dan zijn er twee dingen die voor ons altijd voor onze ogen moeten staan. 1. God is op de troon. Vergeet dat niet. God regeert. God is de machtige. 1. Hou dat vast. En ten tweede, dat alle strijd waar je doorheen gaat, alles werkt mede ten goede voor diegenen die hem geloven. Dus 1. God is op de troon. 2. Alles werkt mede ten goede. Ga de strijd zomaar door. En weet, God maakt alles wel. Wees gezegend.